Oh, dan ben ik eigenlijk wel benieuwd wat daar in de hoek zit. Dus we zijn op het moment gaan. Gaan we kamperen? We gaan kamperen. We gaan kamperen met de bus en we gaan kamperen met de tent. Maximaal even dit doen. En met de fietsen mee ook. En de fietsen mee. Want we gaan naar een heel geheim eiland. Heel ver weg. Hij is om het uur verlaten als de pont is aangekomen daar. Echt waar. En de pont gaat maar tot 9 uur en daarna kan je er nooit meer vanaf. Echt lekker warm. Nou is er echt nog nooit naar Texel geweest. Nee, echt nog nooit. Texel. Texel. Nu gaat het echt gebeuren. Een heel weekend lang. Er is echt maar één manier om erachter te komen of je batterij nog vol is voor je pinpointer hoor. Ja, maar echt erg. Ook nu doe ik het niet. Wat dat niet? Lik jij lekker eraan? Ja, is goed. Ja. Ja, zie je wel? Doe nou één keer. Nee, ik was hier al bang. Kijk, je voelt echt een klein beetje zo. Doe één keer dan. Het is echt niet zo erg als je denkt. Het is echt niet Ja, maar erg. zelfs jij schrik ervan. Ja, maar het raar is. Het is gewoon raar. Nee, je wil maar gewoon... Maar kijk, doe nog een keer voor de volle verrol. Nee, maar moet je de boot toch opschieten? Dit is veel belangrijker dan Heb die... je de boot gemist? Ja, Roken. je hebt de boot gemist. Je hebt batterij gelikt. 3 keer. Nee, echt niet. Ik ga echt niet eerder die boot op voordat jij gewoon die batterij gelikt hebt hier. Nou, dan gaan we niet. We hebben dikke voorraad. Nou, wat toeter. Echt een elektrische toeter. Oh, je kan het alleen proeven. Je proeft dan stroom. Proef je stroom? Ja. Echt, het is niet zo erg. Het is echt een overwinning. Dan ben je de rest van Nee, het is geen overwinning. Dan ben je de rest van het weekend gelukkig. Ja, jij bent gelukkig. Je kan het. Het is echt niks bijzonders. 1, 2, 3. Doe gewoon. Het is echt niks bijzonders aan. Je gaat het misschien nog wel lekker vinden ook. Dat kan echt, ik zweer het. Oké. Kom op. Ik durf niet. Jawel. Dat is heel belangrijk. Ik wil. Je kan gewoon. Oh, Ja, niks aan de hand joh. Zie dat is je? vet gek. Ja, het is niks aan de hand. Hier. Alsof je kramp krijgt. Ja, nou dat weet je in ieder geval. Op de boot, het lijkt alsof je op een flatgebouw staat, zo hoog is hier. Nu een bommetje. Zou je vanaf hier een bommetje doen? Ja. Ja, dan zou ik wel iets naar links springen. Had je die beker al bij je voordat je hier kwam? In het prachtige Texel. Nou, we zijn natuurlijk al een jaar weg geweest, maar we hebben nou wel in dat jaar nog wel zieke avontuurtjes gemaakt. Ja. We zijn wel gewoon bezig door magneetvissen, metaldetecten, kamperen en allemaal dat soort dingen. Alleen we wilden even de druk af van elke video te posten. Ja, dus we kunnen wel even een hoogtepuntje laten zien van wie dat we met die boot weggingen toen. We hebben ook een dikke fonds gehaald, hè? Mooi. Hier, check deze. Dat was zo'n keertje dat we samen met de boot weggingen. Let op, let op, let op, let op, let op, let op, let op. Hij is best wel groot, denk ik. Oh, jammer. Maar het is wel van een baardmankruik, denk ik. Wauw, moet je kijken, mooi. Prachtig. Prachtig mooi. Ben je klaar voor? Ja? Ben je klaar voor? Ja? Oh, fucking hell, mooi. Oh, dat is echt een hele oude hoor, hé. Maar kijk. Oh. Dat is een klein stukje. Oh. Het heeft alleen een beetje aan moeder. Maar heel mooi. Hoe oud zal dit zijn, joh? 1600 zeker. Ja, 1600, ja. Hier dan. Ja, die moet echt mee. Ja. Deze moet mee. Kijk. Oh ja. Jojo. Dat denk ik ook, ja. Kijk, Een je klein ziet de jojo. slijting, zie je erin. Of zo'n oude Diabolo ding. Nee, ik denk jojo. Hoe cool. Ja. Wat denken jullie dat het is? Het lijkt er wel op. Oh jezus, ma, die is echt mooi. Ma. Ja, dat denk ik wel. Die ga je wel vinden, denk ik. Dit is echt een oudje. Ja man. Heel voorzichtig proberen schoon te poetsen thuis. Ja, deze is echt
Dat is een poppetje. Dit zou ook wel eens een museum item kunnen zijn, hè? Echt, hè? Ja. Kijk één keer. Ja, pak. Zo. Ja. Zit hier nu echt op een... Nou, dit is een hele oude. Moet je kijken wat er allemaal op staat, ja. Allemaal tekeningen, handschilderingen van elfjes en zo. Nou, zijn we hoor. Op Texel. We zijn helemaal uitgestald, de fietsen zijn eraf, stoeltjes staan ook klaar, muziekboxje erbij. De auto staat klaar. Bagagedrager op het dak. De lade is eruit. En hebben we zo'n zonnepaneelstokje gemaakt om die lade een beetje op te tillen. Want anders zakken ze natuurlijk door als je erop gaat lopen hangen. Het is wel handig, je kan iets van 5 bakjes koffie zetten uit... Met 1 accu. 1 accu ongeveer. Het eerste bakje. Is voor Sio. Oh, heerlijk. Is hij gewoon goed? Hij is gewoon goed. Kijk, en dan doen we het even zo. En je mag nee, ervan zuigen. Volgens hebben we geen tepels. Nee. Kan je wel bird feeden? Heb je het ervoor kouwen? Eigenlijk moet je gewoon best of both worlds hebben. En je komt uit een ei en je hebt borsten. En hoe heet het ook weer? Want stel als je uit een ei komt heb je ook geen borsten. Dus hoe kan een vogel nou op een andere vogel vallen als hij geen tieten heeft? Ja, dat weet ik niet. Dat is een mannending. Jongens, geef Brie even antwoord. I don't know. Stel je voor je ziet zo'n vet chille vogel. Zo'n hele mooie pauw. Maar geen... En dan met zulke tetten. Dubbel D. Ze lopen wel altijd met de borst vooruit, haantjes Ja, ook. dat wel. Cloaca. Als je dan de cloaca ingaat, dan ga je gelijk ook best of boven. Nee, maar dat moest. Dat moest wel. Dit ziet eruit als een bunker, dit is een hoog tableau. En wat zeggen ze altijd als je een bunker ziet? Daar moet je in. De bunker in. Kijk, een gat. Oké. Dankjewel. Wat weer? Oké. Wat een boel. Oh, hij zit vol water. Nee, dat niet. Je kan wel over de stenen lopen. Met mijn voetjes op de stenen. Ga kijken of ik het red tot daar. Hoe grote stappen maken. Het is gewoon helemaal leeg, vol water. Oh, hier raampjes. Zit hier nog dingetjes. En nee. Oh, dit wordt straks echt een nat voetje, dat kan niet anders. Oh, hij gaat soms daar nog doen, kom. Maar ja, zover gaan we stenen niet meer. Oh, dat is balen. Oh, dan ben ik eigenlijk wel benieuwd wat de andere hoek zit. Nou ja, ik ga maar terug. Want als ik natte voeten heb... Hé, kijk dan. Wat is het nou? Dit is een ring of zo. Dat is al misschien de dikste bunker die we ooit hebben gehad. Nou, echt de allerdikste. In ieder geval de allernatste. Nee, dat is ook niet waar. Maar wel de dikste. We hebben trouwens nog water. Ja, mooi hè? Kijk eens meneer. Alsjeblieft, pitstop. Go, go, go. Niet over je gezicht gooien. Sio, ons theeleut, die wil weer thee zetten vanavond. Maar we gaan van Dennet thee zetten, toch? Ja, zeker weten. En dan hebben we een takje mee. Ah, het is scherp. Ja, dat is echt niet normaal. Is dat goed? Of moet je meer? Nee, wel meer. Moet wel een goede... Zo, het wordt alweer donker. We hebben 18,5 kilometer gefietst. We hebben de buurt even een beetje Kijk, hopla. gekeken. We hebben een beetje plekjes gevonden. Een bunkertje die morgen misschien naar binnen kunnen, eventueel. Ja. Een klein beetje graven, ik weet het nog niet. We moeten even kijken, Leuke toch? plekjes om het strand op te komen. Ja, Voor het zoeken. Dus nu is het tijd voor Dennet-thee. juist. Vinden jullie hem trouwens wat beter nou die op die spin zit aangesloten? Durf springen. Kan niet. Zie je, blijft gewoon soepeltjes. Hij blijft soepel.
Zo. Echt lekker. Het ruikt echt heerlijk. Oh nee, dat ruikt echt super chill gewoon. Alsof je in de sauna bent. Het ruikt ja, heel verrassend naar dennenappels, maar echt heerlijk. Oh, en het gaat allemaal zo de... Ja, blazen de auto in. Ons avondmaaltje wordt stukjes buffet met stukjes spekjes, met aardappeltjes en spersieboontjes. en dat mixen we samen allemaal in dat pannetje, maken een soort stoofje van. Dit gaat gewoon goed. Dit gaat gewoon goed. Als je zo in de bus gaat, denk je echt niet dat je er chill in kan liggen, want al die kratjes zo in de weg liggen, maar je kan gewoon, zeg maar, daar zitten je voeten onder. Ja. En ik lig ook echt onder die kratjes schuin. Op de camera kun je het echt niet zien, maar het is best wel veel ruimte. Als je er helemaal lekker onder ligt zo. Het is volgens mij een 1,60 matras. Ja. Dacht ik. Want we hadden niet een... we hadden hem toen opgemeten, maar... Ja, jij was 1,60? Ik denk dat het... Ja, of 1,40. Nou twijfel ik. Nee, 1,40. Zo... Ja? Jij bent 1,40 toch? Ja. Ik ben 1,60. Nee, hij is 1,40 breed. Er zit een 2-persoons matras in. Ja. 1,40 breed. En ja, ik lig er dan helemaal onder het kratje daar als zo lekker onder te rotzooien. En Sia ligt aan de andere kant met de benen eronder. Maar als je er helemaal in zit, dan past het gewoon als een puzzelstukje. Als koekjes in de broodtrommel. Die hebben koekjes het in de broodtrommel. Die zullen het ook niet. Nee. Oh, het ruikt fenomenaal. Kijk die vleesjes. Toefelijk gewoon. Afblijven. Jammer. Je hebt allemaal bacteriën. Nee, het ruikt echt tierlijk. Toefelijk. Die bacteriën heb ik niet meer door die dennennaaldenthee. Wisten jullie trouwens dat in de dennennaaldenthee, we hebben het net even opgezocht, vitamine A in zit? Nooit van gehoord. In AA ook. In welke? De bijeenkomst de AA of de AA drink? Nou, neem even een zoet, sappig knaapje in je mondje. Zeg even wat hoe het smaakt. Daar zit ik op te wachten. Ja. Ja, het smaakt echt heel chill. We gaan het even snel opeten. Ja. Want dan kan deze er ook in, want die pan staat ook te wachten. En we hebben gewoon mega honger. Echt honger hoor. Doei. Wij staan hier met de bus zo. En voor de rest is alles danker. Mensen denken echt, waarom liggen jullie in de bus? Ja, het is gewoon chill. En we hebben gewoon alle ruimte. Het is zo lekker warm, jongen. En dit zijn de beste. Kijk. En als we s'nachts wakker worden, dan denken echt, waar ben ik? Dat heb ik echt een keer gehad. Ja, en dat je niet weet welke, want nee. Toen lag ik dus daar onder de kratten. Ja. En toen wist ik niet meer waar ik uit moest. Ik ook niet. Ik snapte helemaal niet. En weet je hoe je weet hoe je eruit moet? Nou. Je moet even weten dat ik nu lig van de deur af. Dus als je s'nachts wakker wordt en je ziet echt helemaal niks. Dan kijk je even naar de waterpars. En dan zie je dat het belletje het meest naar mij toe is. Dat je moet je aan die kant eruit. Kom je dan? Het is toch zo? Als je dat onthoudt, je moet... Waar het belletje niet naartoe richt, daar moet je eruit. Ja, is goed. Nee, maar eigenlijk zit er ook een lichtgevende sticker op de deur. En dat is die. In case of emergency. Eigenlijk zou je je flitser nu uit moeten doen. Dan kan je het zien. We gaan eerst even opladen. Charge. Oké, is opgeladen. Ik bel jullie zo terug. Ja. Hier. En jullie geloven het niet, maar het is serieus waar. Kijk, hij brandt. Het is gewoon radioactief. Ja. Nee, maar de bus heb ook hier een cool... Wacht, ik bel jullie zo terug. Ja, hi met Brian. Kijk, hier zit ook een soort schapjes in, of gaten in, luchtgaten. We hebben de ramen openstaan bij de voordeur. Luchtschachten. Ja, luchtschachten. En hier komt ook vanaf de voorkant, zit de oplader. Dan hebben we een oplader. We hebben ook een ventilatortje. Ja, omdat jij het altijd zo heet hebt. Omdat het soms heel heet is. Als jullie nog een tour, dan gaan we even naar achteren. Hier ligt het stokje van de laders, anders zakken de laders in. En hier ligt hier de kledingkast. Eén bende. Je weet hoe het gaat. Ik loop even helemaal naar achteren, want dan weet je hoe ver het is. Kijk, hierachter is niks. Hier is nog een geheim vakje. Ik weet nog niet wat ik... Hier, kijk, jij past er al makkelijk in. En ik ben van onder de kratjes. Daar zit ik altijd lekker te chillen.
En s'nachts... Ook echt altijd. Je slaap ik wel voor de tweede keer onder die kratten. Luister, jij snapt het echt niet. Als je 2 keer bent wezen kamperen en je hebt 2 keer onder de kratten geslapen, dan is het altijd. Dat jaar daarvoor maakt niet meer uit. Je hebt over 2025. We leven in Ja, we zijn ook in een evenwicht hè, tegenwoordig. Ja. Ja, dat zei je net heel mooi, ja. Mochten we ruzie krijgen, dan kunnen we kijken hoe we weer in het midden terechtkomen. Ja, als we een beetje, noem je dat ook weer? Maar we hebben echt nooit ruzie, dus dat... Echt wel. Nee, jij. Jij maakt altijd ruzie en dan probeer ik het gewoon een beetje te sussen altijd. Nee, maar als het echt heel fout gaat, dan moet je soms even een beetje meegeven en dan zijn we weer in evenwicht. Ik ken nu ook, nu zie je Mans en dan zie je als je goed kijkt. Ik zeg Timmermans. Oké, dan gaat die bel bij haar toe. Dan moet je gewoon een beetje meegeven. Kijk, ga je aan deze kant leunen. Kijk. Ik kan Mans doen. Ja, hier. Dan moet je nou onder de kratten. Nou, dit is echt coachboek. Kijk, en hier is de tent. En die gaan we morgen opzetten. Die hebben we gekocht. Ja. En deze zuinige haar, ik ga het gewoon vertellen. Want je gaat het anders toch niet toegeven. Wel. Dat doe ik wel even het licht uit. Die bel ik zo terug. Moet je met een kaarsje vertellen? Sorry. Ja, de kaarsen zijn er al. Sio is echt zo'n, dat hebben ze van de vader geleerd. Zuinig haard. Weet je wat ze dus gedaan hebben? Iedereen die bij de Bever heeft gewerkt of die wie de Bever kent, moet nu even wegklikken. Sio heeft gewoon een scheur in deze tent gemaakt. Ja. En toen ging jij de verkoper, hebben jullie deze tent nog? Nou, die tent ging die man 2 uur zoeken en dat kon je niet vinden. Zei ja, en mijn tijd is ook gewoon kostbaar. Ik wil deze showmodel. En toen zei hij, nou, dan mag je deze meenemen voor dezelfde prijs. En toen zei jij, nee, want er zit een scheurtje in de zijkant. En toen zei hij, hè? Echt? Oh, dat had ik nog niet gezien. Ik wil hem voor €100. Dus dat was echt voor 1/3 van de prijs. Alleen dat van het verhaal klopt. Nee. Wacht, het ging zo. Nee, niet waar. Hij wilde per se de Noordface sprekertent. Nergens meer op internet te verkrijgen. Overal uit stok. Dus ik ga naar een beverwinkel. En die vent zegt, nou, we hebben nog een demo-model. Mevrouw, blijf jij even wachten. Nou, mijn even is ongeveer 5 of 10 minuutjes. Na 3 kwartier tot een uur kwam die vent terug. Hij kon nergens die tent vinden. Hij zegt, ja mevrouw, ik heb hem wel gevonden. Maar ja, er zit wel een scheurtje in. Dus ik zeg, oké, maar dan ga ik niet de volle map ervoor betalen. Want ja, ik ben nog niet gestoord. Dus, deze zuinigerd, die heeft hem even alles laten opzetten. Want ik moet wel zeker weten dat ik wat ik koop. Ik heb ook gezien waar het gaatje zat. Toen heb ik gezegd dat hij hem nog een keer dubbel moest plakken. Heeft die topper gedaan. En daarna kreeg ik hem voor €150 mee. Nou, hij blij, ik blij. En die matjes die je van Marktplaats gestolen hebt? Die jij voor €40. Maar ja, goede deal. Hey, budget camping hè? Nee, weet je, wie het kleine niet eert, is het grote niet weert. Nee, Dus. dat zei ze gisteren ook, maar het was ook koud hè, vandaag. Lang verhaal kort. Morgen gaan we in de tent slapen. Ja, dat is leuk. Op een andere camping, want deze mag dat niet of zo. Nee, want hier is geen plek voor een tent. Hier is geen plek voor een tent. De hele camping is leeg. De camping is leeg. Ja. Maar hier kon het niet. We moeten dan naar het noorden van Texel rijden. Naar Brians Koksdorp. Met COCK. En hoe heet dat dorpje nou? Kokslinger of zo? Koksdorp. Koksdorp. En daar gaan we dan de tent op zetten. Want daar is wel plek voor de tent. Oké. Dan gaan we gewoon buiten kamperen met 0 graden. Ik heb er echt zin in. Vernomen uit betrouwbare bronnen. Het is alleen koud met slechte kleding. Ja? Het is alleen koud met slechte kleding. Ik ben blij dat ik heel mijn kast heb meegenomen. Ja, hier de kast. Mijn kast, mijn kratjes. Nou, wij gaan YouTube filmpjes kijken. Ja. En dan in slaap susselen. Oh ja, dat wou ik vertellen. Als het nou echt... Vorige keer was het echt super koud. En toen zat jij altijd te janken in je slaap. En nou, echt waar. Echt waar. Ze zegt altijd, moet je filmen, want anders geloof ik het niet. Tranen en huilen. Echt niet normaal. Tranen met huilen. Ja. Ja. Jij is echt zo... Omdat het ook wel een beetje vochtig was. Al jouw tranen zaten aan het plafond. Het was hier helemaal druppelig.
Ja, echt waar. En toen werd ik wakker. En toen voelde ik elke zo'n druppeltje zo. En als ik ging zitten, ging mijn haren tegen het plafond. En toen had ik een natte haren. Dan was ik gewoon... had ik nat gejankte haren van jou, hè. Ik zweer. Ja, en dan kom je uit die bus, de buren zijn... Mooi, wat is er met jou gebeurd? Lamskoteletters. Eerst eten er alleen maar lamskoteletjes in Tesla-Zee. Ja, dat is echt niet mijn vlees. Dit is het eerste plekje op de wereld die ik wel echt aan zee kan noemen. Niet Texel aan zee kan. Ja. Niet Veenendaal aan zee. Nee. En? Er is er eentje verdrietig geweest. Tranen met tuiten. Tegen het plafond op. Dit ding heeft de hele nacht licht gegeven, maar dat wist ik helemaal niet. Dus zit er iets op of zo? Oh, hier al. Radium. 750 gram. Ja, er zit wel radium in. Radium. Ja, het vroor wel gewoon vannacht, maar het was niet koud, hè? Nee, het was echt niet koud. We hadden echt genoeg aan de dekentjes. Lekker warme dekentjes, het was gewoon chill. En nu is het lekker frisjes. Het is ook nu 9 uur 's ochtends ook. Ja. Wat we vorige keer al zeiden, we kunnen alleen in de bus uitslapen. Maar toen we een jaar weg waren ongeveer, toen deden we dit bijna elke 2 weken. Hebben we het gewoon gedaan om een beetje rust te pakken. We willen het nu gewoon een beetje combineren, toch? Zoeken, kamperen, dingetjes doen. Het is... Je moet ook doen wat je zelf ook leuk vindt, want de hele weekend alleen maar zoeken, racen en rennen. Is ook zwaar. Oh, wat ben jij nou? Oh, nog meer. Oh. Waarom als je op het grafstrand moet even wil zoeken, moet je zo'n gigantische berg omhoog? Ja, nog een keer. Kan niet meer, ik ga hem gewoon in mijn nek zetten, dat ding. Het is echt recht omhoog gewoon. Tjonge. Jij kan dit. Denken jullie dat hij het gaat redden zonder te vallen? Nou. Oeh. Gaat gewoon mooi. 10 punten. Wat heb je gevonden op Texel aan zee? Op Texel aan zee heb ik van die inktvisdingen voor je papegaai en parkieten gevonden. Maar er ligt er superveel. Ja. Kijk hier. En hier liggen ook stenen, dus ik denk dat ik wel even een kantje maak om hier even een detectie overheen te gooien. Dus Ga ik even buurvrouw voor proberen. Pietje, we hebben er een paar meegenomen. Met het beest is maar 1 centimeter groot. Dat maakt niet uit, hij heeft genoeg te eten dan. Juist, Snavel. hij eet er niet, dus hij slijt Zijn zijn snavel snavel. te slijpen is ook. Double Happiness Premium. Wat voor happiness zit erin? Chinese takeaway? Het is tobacco of zo. Dat is openmaken. Ja, kan je die openen? Hij is leeg denk ik, maar... Ja, dat wel iets van tabak in. Ja. Oeh, dat is wel mooi. Dat is een mooie schelp. Texel is wel mooi, maar als je wil zoeken kan je beter in Nederland blijven. Huh? Ja, echt zo, want we hebben hier helemaal geen reet aan. Want we vinden niks. Nee, een tennisbal en een Een tennisbal, de vondst van de dag. We gaan nu helemaal naar het hoge noorden. We gaan daar de tent op zetten en het is gewoon koud hè jongens. Ik weet waarom we niks vonden. Waarom? De detector stond nog uit. Er is toch niks beters te doen hier. De stranddetector is hatelijk. En vooral op het Texel waar niemand woont. Ook dat. Hier ligt helemaal niks. Nee. Alleen maar octopus dingen. Daar worden we ook niet vrolijk Dan moeten we van. die hele grafberg weer op met die fietsen. Ik wil niet. Maar we moeten. Maar wel lekker.
Texel. In het prachtige Texel. En wist je nog die keer dat we toen in België waren, dat we die loodsen tegenkwamen die omringd waren met hekken, dat er allemaal legervoertuigen achter stonden? Oh ja. We zijn momenteel bij een hele hoop gevangenissen. En nu komt het rondje goed vertrouwen. Ja. We doen hem gewoon dicht. En op slot. Wat is het wachtwoord? Deze loods ook. Ik heb geen woorden. Monitoren, kijk die daarachter, ook rupsbanden. Kunnen we hier niet tussendoor? Mijn buikje past niet, denk ik. Dat kan echt. Jawel. Wat staat hier allemaal dan? Hoogspanningsleidingen. En ook weer zo'n rustband daar. Moet ik wel een beetje inzoomen, want we kunnen niet in, mijn buikje is te dun. Ik probeer eens dat kan gewoon een beetje duwen, maakt er niet uit. Sio past er wel in. Ik had even een mooi filmpje maken, toch hoe het eruit ziet. Echt niet normaal. Echt hè? Oude BMW fietsen. Kijk, die is nog met zijspan. Nog een zijspan. Mooi. Jezus. Bizar. Kijk dit dan. Smaakt het nou? Groente? Nee, kijk dan nog met de kabelen. Ze zijn echt nog wel in goede staat hoor. Hier met die instrumentpaneeltjes erop. Er zit gewoon een mortier achterin deze. Hij zit er nog in. Ik zweer, ik zie hem. Kijk achter op die auto. Kan je bij mij eens kijken? Te klein. Ik ga even op het randje kijken. Hier, er zat gewoon nog een mortierbuis in. We zijn in een verlaten plekje gekomen. En er staan hier allemaal dikke legervoertuigen. Hier, check deze. Spoeltjes. Mooi! Dit is gewoon een gun! What the f... Dit is wel heel ziek hoor. Een per ongelukje is dit hè. Kijk dan, een klein generatortje. En wat is dit? Dit lijkt wel zo'n typemachine of zo. Hier, aluminium blikken. Ja? Mooi, kijk de gun joh. Zie, kijk, het stukje erbij alles. 1, 2, 3, 4, 5. Kijk. Dat zijn die vierlings hè. Dat is een soort... Dat is een anti-vliegtuig geschut hè. Die staan hier gewoon in bosjes bij elkaar binnen. Oh, hier kan je het veel beter zien. Die is het lichte glas. Nou, is te gek. Het matras past echt op de millimeter erin, maar de twee van die bedjes aangeschaft. Die zijn veel te breed voor in de tent. Maar het matras vanuit de bus die past echt helemaal perfect in. Dus dat slaapt beter. We waren eigenlijk bij onze volgende camperplaats aangekomen. Dus zouden we gaan zoeken. Maar dat werd er niet. Toen hoorden we dat er een zwembad op het terrein was. Dus zijn we eigenlijk urenlang in het zwembad geweest en opgewarmd. Ja, nou alleen maar in de kou te hebben gefietst. We hebben gezocht naar niks. Dus nu wel tijd
We kunnen het wel beter noemen Witch Ditch Cooking in plaats van metal detecting. Camping cooking. Want er wordt gewoon weer gekookt hè, nu. Jullie denken zitten ze alleen maar te koken, maar er zit overal 6 uur tussen ongeveer. Ja, dat dan weer wel. Dus we gaan weer koken, want we hebben weer honger. Ja, oneindig honger, altijd. Begondiers zijn we. Begondiers. Ja, ik ga even plassen. En die graftent. Ze gaan in de tent slapen. En dan vraag je af waarom. Maar weet ik ook niet. We hadden die tent gekocht, dus ja. We wilden hem zo graag uitproberen. Dus ja, het matras paste eigenlijk niet in de tent. Ja, eigenlijk wel, want ik heb hem er gewoon echt ingejankt. En hij zit helemaal klem dat we bijna dachten, ik weet nog niet of de tent gaat scheuren, ja of nee. Maar daar komen we vanavond wel achter en mocht hij dan scheuren, dan halen we de matrassen weer uit en die smijten we weer hier achterin. Dus we zien het wel eventjes. Nu gaan we eerst kokkerellen, want dat is ook belangrijk. Anders gaan we dood. Hoe komen we erachter dat het echt heel koud is hier? Als het echt heel koud is, is zelfs de olijfolie bevroren. We hebben ronde kip gehakt, schijfjes. En Ja. dit wat eten mensen ook niet heel vaak. Dit is zeg maar mais, maar dat is nog niet rijp. Onrijpe mais. Ja, Dat is wel nog groen. normaal is het geel. En dit weet ik niet wat het is. Dennenal of zo. Ja. Rozemarijn. Ik ga jullie trouwens, bij de volgende aflevering, ga ik jullie mijn oma's recept wentelteefjes eruit gooien. En dan kan je zeggen, ja, wentelteefjes. Als je die wentelteefjes eet, of die maakt op de manier zoals mijn oma ze altijd maakte, dat is echt geniaal. Gewoon, dan denk je normaal, mensen doen het altijd met ei en melk. En dat is dus niet het recept. Zoals iedereen het maakt. Mijn oma doet het speciaal. Als je die naam maakt, daar krijg je geen spijt van. Nou, eigenlijk altijd wel eten. Gisteren zijn we nog wel in de nacht, nou ja, s'avonds toen het donker was, 5 uur 's middags. Nou, wel laat. Zijn we nog bezig detecten, maar het was zo donker. We zijn in een weilandje gegaan met dat verlaten huis wat we gezien hadden. Ja. Maar we hebben toch nog wel een paar vondjes, die kunnen we eventueel nog even laten zien. Ja, is goed. Ik had in de tuin een, kijk, even een dekseltje van een ketel of zo. Iets van koper. Dat was ook, nou vooral, kijk, een Elektra beugeltje, niet echt bijzonder of zo. Een paar zeilringen. Ook nog een plaatje met wat streepjes erop, zie je dat? Oh ja, zeilringen. Bomscherf. Bomscherf. Nog 2 zeilringetjes. Een kogel nog, die in de grond geraakt is. Nog wat muntjes ook. Kijk, 3 1 centjes. Eentje uit 1955, 1950 en 1948 ook. 1948, een eurotje. En ook nog één We hadden ook nog een oorlogsmuntje. zink oorlogscentje, ja. Dus Nou ja, toch nog wel leuke gaan we vondjes. toch nog wel dingetjes uit. Even proeven hoe de niet rijpe maiskorrels proeven. Het is echt min 4, het is echt een stiekem een klein tuutje meegenomen, want we zo honger krijgen s'nachts. Oh, kijk, het is helemaal dicht. Oh ja. Zo. Zit ik in die kussending? Ja? Maar daar ben ik wel iets te lang voor. Volgens mij als je Nee joh. Nee, maar je moet er eigenlijk helemaal in kunnen over je hoofdkant, toch? Nee joh. Dit is zo fucking cozy. Nou, dat is gewoon, ik had het gewoon warm vannacht, hoor. Het was gewoon warm vannacht, hè? Gewoon lekker. 6000 dekentjes, zo. Ik Wist heb je een out of bed look. Wist je nog dat die keer dat we die dikke shotgun met die boter af hadden gehaald, 1,5 jaar geleden? Ja. Ja. Oh ja. Zo, ik moest... Dat hebben we ook nog nooit laten zien, want er was geen filmpje van. Nee, daar was geen filmpje van. Kijk maar. Maar dat kunnen jullie nu zien. Wat eruit komt, kijk. Laat me zien. Nee. Zie je? Zo. Wow. In de hoes. Ja, in een hoes. Zo. In de hoes. What the f... Nou. What the f... Gewoon in een leer hoesje. Ja. Dat is toch raar? Ja. Dat is echt een zieke... Dikke. van die ribbels eraan of zo. Oh jezus. Oh. Wow.
heftig. Een dik mes, jongen. Ja. Dit is echt... Dit Kijk, slaat nergens op. dit is echt lijp. Wat de... Het gilt keihard. Maar ja, ik heb hem gelijk weer onder water gedaan, want ik film ook niet alles, want ik was zoveel puin uit. Wat moet je zien? Even een hele goede morgen. Een hele goede morgen. Er is er ook eentje die je gewoon mag houden. Dit is zo'n... Hele ouwe. Ja, het is een hele oude, joh. Wat de... Morgen, hé. Jezus. Deze is echt prachtig. Wow. Ja, dankjewel, Q. Ziek, hè? Zo gaat dat. Lijp, hé. Wat de... Daarom ben ik ook een fan van magneet. Ja. Ik klaar. Je weet nooit je eruit haalt, maar ook vaak gewoon genoeg. Echt zo. Eerst een dolk, dan nu dit ding. Gereedschapssetjes. Wat de nou, toch maar meer blijven filmen dan. Ja, en dan gaat hij weer. IJsje koken, koffie maken. En zo meteen de tent even opruimen. Ja. Het is echt lekker warm. Het was gewoon echt lekker warm. We waren helemaal bang dat we het koud zouden hebben. Min 4 was het gevoelstemperatuur, maar viel gewoon mee. Nou, we zijn weer lekker thuis aangekomen in onze beste plaats. Die ziet eruit alsof ze ook een heel zwaar weekend heeft gehad. Die heeft denk ik een paar nachten doorgehaald. Hier al gapen erbij. Gapen erbij, ja. Als de baas van huis is, hè? Dan dansen de kat op tafel hier.